Wat beest. Ik vind het net zo aardig. Dat is... Ik kan niet zien wat ik film. Dit is Kikkie, my lovely kikker. Kijk, kijk. Kikkie, my lovely kikker. Gaan we weer terug in een mooi watertje. Gaan we weer op het plankje staan. Doe maar. Braver. Braver. Kikkie, super. Braver Kikkie. Nou, dat is ver. Zie je later, Kikkie. Zie je later. Soms heb ik echt geen idee waar die kikker is. Daar is hij. Hij is daar. Nog pak je een foto. Wat dan? Nee, een filmpje. Ik zie hem niet. Hi, hi. Hi, Wijsje. Hi, Wijsje. Weet je wat je straks krijgt? 2 nieuwe kittentjes. Kutje, kutje, kutje. Mooi weer, ja. Mooi weer. Ik vind het nou weer even. Het is bijna eten, staat Kikkie. Voor een lekkere blik deluxe. Kikkie, waar bist? Daar bist. Kom maar, kom maar, kom maar, kom maar. Kikkie, Kikkie, Kikkie. Ze hebben wat viezigheid op je. Ze hebben wat viezigheid op je. Dat is niet leuk. Kikkie. Nou, dat is weg. Dan heeft hij geen zin meer. Vamos para